We gaan voor Deventer uit van het station NS. En dat niet alleen, maar gelijk ook weer het station van de bussen naar de streek toe. Dat ligt rechts van. We lopen het station uit en komen, hoe je het ook doet, op een geleidelijn uit. En dan zijn rechts zijn de streekbussen. En de vertrektijden die staan op een groot bord. Daar loopt u nauwelijks naartoe, maar het is wel goed te zien. Het is verlicht. En u gaat dus linksaf, wat ik al zei, de geleidelijn volgen. En die geleidelijn die loopt langs het oude station. Deventer is heel veel mooi ouds en er lopen ook heel veel geleidelijnen. We volgen deze geleidelijn en die buigt uiteindelijk wat naar rechts. En dan gaan we over de brug en daar pikken we het weer op. We hebben een bochtje gemaakt naar rechts over de brug en komen uit op een geleidelijn. En die moeten we naar rechts volgen. Bij rateltikkers komen we dan. Moeten we in dit geval even wachten. Want het snelverkeer gaat hier voor. Maar zo dadelijk zal ons toegang worden verstrekt tot de oversteek. En de straat die een beetje schuinlinks voor ons ligt, gaan we in. En die loopt langs de Schouwburg aan de linkerhand. Inmiddels zijn we overgestoken en gaan we de geleidelijn volgen. Even een beetje naar links. Thuis in Deventer staat er op een muur. En dat geldt dan voor een organisatie die hier wat huizen verkoopt. De Schouwburg inmiddels voorbij. En daarna krijgen we het pand van de krant. Maar al snel zien we ook een weg die naar links loopt. En daar gaat de geleidelijn zo dadelijk ook naar links. Dan zou u naar Bartimeus kunnen. Maar dat is niet de bedoeling van deze dag. Of misschien ook wel. Het is de bedoeling dat u hier dus rechtdoor gaat. Gewoon de geleidelijn nog een stukje volgen en dan houdt u de huizen aan uw rechterhand. Dat loopt u helemaal uit en dat pikken we dan aan het eind ook weer helemaal op. Dan komen we uit de Keizerstraat, uit op de Brink. En aan de Brink zijn heel veel monumentale panden gelegen. Echt geweldig. Heel goed onderhouden, veelal. Daar gaan we linksaf. Bij V&D gaan we linksaf. En dan volgen we eigenlijk over de stoep rechts de route langs allerlei bedrijven. En dan komen we na ongeveer 4 minuten wandelen, denk ik, komen we bij de bibliotheek uit. En dan na heel wat horeca te hebben gepasseerd. Je loopt eigenlijk door de terrassen, langs de terrassen en ook wel langs de zaken. Kom je dan aan je linkerhand het stadhuis tegen. Mooi oud gebouw. Prachtig. En dan hebben we hier de bibliotheek. Ineens is daar de bibliotheek.